Hazes is een ras-entertainer uit Amsterdam-Noord. Kort Amsterdams volgt deze man, die zijn leven net zo inricht als zijn idool André Hazes. Het is zaterdagavond in café De Bierhut in Noord. Tony heeft een afspraak met Jan van Flemmix. Hij wil graag dat de Oranje Gek meezingt op zijn nieuwe single. De twee blijken veel gemeen te hebben. Wanneer ik precies hetzelfde. Ik heb van mij een rijd kussen. Als ik zeg de tering in de pleuris voor de kamer, dan doe ik het gewoon. Ja, makkelijk zo. Kijk, en daarom vind ik het leuk als wij het samen doen. Ja. Weet je, jij hebt overskaarten, ik heb overskaarten. Zo was Haas zo. Ja. Die zei ook wat er op zijn hart lag. Ja. Tegenover iedereen. Ja, zo ben ik het zelf. Tony en Johan liggen elkaar wel. Het wachten is nu op producer Serif en zangcoach Emiel, zodat er zaken kunnen worden gedaan. Shirley Bessie, heb je het over? Ja, het gaat op het nummer van Shirley Bessie, de achtergrondmuziek. Ik heb de tekst bij me, die kun je zo lezen als je wil. Die heeft Luc in zijn zak. Dat is jouw eigen tekst? Ja. Dat heb ik zelf geschreven. Ja. Maar op welke melodie van Shirley Bessie dan? This is my life. Oh, this is my life. Ja. Dit is mijn leven, zeg maar. Want hij leeft. Kijk, en dat hebben we allebei. Ja, maar dat is ook wat ze zingen. Daarom. Ja. Dit is zijn leven. Ja. En dat heb jij ook. Dat is jouw leven ook, weet je. Dat is jouw leven ook. Ja. Nee, ik heb het over jou. Vanaf het begin tot het einde. Ja, ik moet het ook even in laten werken op de muziek. Ja, tuurlijk. Ja. Maar ja, je moet het een beetje zien als de muziek is jullie bezig. Ja. My life. Ja. Weet je? Dat soort dingen. Maar wat heel belangrijk is, moet ik zeggen, die is wel erg goed. Noem eens even. De heren zijn eruit. Johan en Tony gaan samen een single opnemen. En dat wordt gevierd met zang. Dames en heren, Johan Flemmix. Poppy! Als je veel komt in ons allebei, heb dan nooit wat je voor mij schrijft. Ga je want te weten. Ik schrijf een eigen lied. Had er iemand en mij ontdekt te zien. Had er iemand van mijn zoon geneemd. Had er vertrouwd erbij. Had er ook erbij. Ja, zo mag het worden. En dames en heren, ik zal u vertellen. Er gaat binnenkort de single van mij in je levens uitkomen. Zeg maar ja en als er ook. Wat gaat gebeuren? Zo is het, jongen. Morgen is het tijd om te ontspannen en gaat Tony naar de camping. Met zijn kinderen.